Hij wordt 18. Hij traint. Train. Nou trek je weg en hij 18 niet aan, trek je weg. En dan heb je goed padden. Dan kom je bij koffie aan, maar ben je nog afgekeerd. Kom je bij de derde keer papi. We gaan verder stil raken. En dan kom hij kan via je snelheid. Loop!